En zo sprak minister Riyad Noor Mohammed van Openbare Werken. We gaan door met het volgende segment van dit programma en dat is mijn live studio gast. En dat is iemand die veel raakvlakken heeft met het onderwijs. Ze is voorzitter van de onderwijsbond, de BVL-ALS. Ze zit in het parlement in de vaste commissie onderwijs. En dat is niemand anders, dat is mevrouw Mangre, goedemiddag. Goedemiddag. Welkom. Dank u wel. We gaan van start met het eerste, het meest actuele. En dat is een beetje minder leuk nieuws eigenlijk. En dat is dat er een bedreiging tegen u was. Mensen hebben u bedreigd op social media en u heeft daar aangifte tegen gedaan. In het kort, wat is er precies gebeurd? Ja, dus ik heb inderdaad aangifte gedaan tegen die bedreiging, omdat die bedreiging gericht is tegen het leven. En u weet dat een bedreiging tegen het leven strafbaar is. Maar ik haast me om te zeggen, die bedreiging is geuit omdat de boodschap was dat ik wifi had beloofd tijdens de campagne en dat ik dus dat niet heb uitgevoerd. Maar u begrijpt, natuurlijk tijdens de campagne heb ik gezegd free wifi in all schools. En dat is nog steeds... mijn stokpaardje is nog steeds waarachter ik sta. Maar wat ik wel wil zeggen is dat je de ruimte moet hebben om dat te doen. En ik weet zeker dat de president van dit land het hart heeft voor het onderwijs. En dat hij dat zeker wil gaan realiseren. Want onderwijs legt het fundament voor de ontwikkeling van een land. En het is meer dan ooit tijd dat we gaan beseffen dat wifi een must is. Het is geen luxe meer. Vanwege het feit dat we nu voor grote uitdagingen staan binnen COVID, is het belangrijk en heeft de minister van Onderwijs en Wetenschap, van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur ook gezegd dat we gaan naar afstandsonderwijs. En wil je afstandsonderwijs geven, moet je wifi hebben. Zonder wifi kun je geen afstandsonderwijs geven. Dus ik vond die bedreiging een beetje te vergaand. Ik vind dat mensen niet meer schromen om doodsbedreigingen op social media te uiten. En ik vind dat we dat aan paal en perk moeten kunnen stellen. Je hebt natuurlijk recht op vrije meningsuiting. Dat is ook vervat in onze grondwet. Maar ook dat heeft zijn grenzen. En het lijkt alsof iedereen vrije brief heeft op social media om niet alleen maar mij te bedreigen, maar mevrouw Ramdien te bedreigen met de dood, de president van het land, de vrouw van de president te bedreigen, de zoon te bedreigen. Ik bedoel, waar zijn waarden en normen? Ik kom niet aan vrije meningsuiting, maar het moet wel aan grenzen kunnen worden gesteld. Dus ik heb die aangifte gedaan, zodat mensen dat besef hebben van dit is een stap te ver. Dit kun je niet maken. We zijn volksvertegenwoordigers. We weten dat er een heleboel risico kleeft aan het werk wat je doet. Maar je moet wel die ruimte krijgen en dat begrip van die samenleving om je werk goed te kunnen doen. En ik denk, ik vraag en ik doe een beroep ook op mensen. Laten we dit, behalve dat het strafbaar is, laten we het achterwege laten. Want je bereikt er niks mee. Het is niet nodig. Laten we beseffen dat het meer dan ooit tijd is. Dat we gaan bundelen, dat we gaan samenwerken om dit land uit de crisis te halen. En iedereen meent het goed met het land. Nou, laten we onze tijd aan betere dingen besteden. Je mag kritiek uiten. En ik zeg altijd, kritiek is belangrijk. Meningen zijn nodig. Als je geen botsingen hebt, dan kun je geen beleid maken, dan ga je ook niet vooruit. Maar laat het op een correcte manier zijn, laten we dat respect hebben. En het is altijd belangrijk dat wanneer jij met iets niet eens bent, dat je dat onder de aandacht brengt, maar niet in de vorm van een bedreiging. Absoluut. Is er schot in de zaak gekomen vanaf u de aangifte heeft gedaan? Heeft de politie al iemand kunnen achterhalen? Want door je de mensen maken veel gebruik van fake accounts op social media. Dat is één. En twee, vreest u echt voor uw leven? En denkt u dat het echt om wifi gaat? Want het lijkt me wel sterk dat iemand om een belofte een ander zou bedreigen met de dood. Ik ga u eerlijk zeggen, ik laat het over aan de bevoegde autoriteiten. Zijn de bevoegde mensen om dat onderzoek in te stellen. En ik wacht rustig af op het bericht van de politie. Of er schot in de zaak is of niet. Ik ben voorlopig niet gebeld geworden. Ik geef ze ook de ruimte om hun werk te doen. En zij zijn professionals. Maar het weerhoudt mij niet om mijn werk verder te doen. En ik doe het met evenveel plezier. Oké. En die wifi, die staat nog op de planning? Absoluut. Die staat nog zeker op agenda. En kijk, wat mensen ook moeten weten en de samenleving ook. Wij zijn de wetgevende macht. Er is een scheiding van machten. Je hebt de regering in de uitvoering. En als ik in de uitvoering zou zitten,
dan gaat dat makkelijker. Onze taak is om het in DNA te gaan pleiten. We moeten de regering met argumenten kunnen overtuigen. Het belang van wifi op school. En ik denk zeker onze huidige minister van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur is ervan overtuigd dat het moet komen. Alleen moeten we gaan kijken hoe we dat geld hebben. Want u weet, wifi is natuurlijk belangrijk. Maar je moet het geld hebben om wifi op de scholen te brengen. Dus ik had zelfs voorstellen gedaan. Laten we met bedrijven, de providers in zee gaan. En laten we zeker voor de studenten en de leerkrachten een gereduceerd tarief bedenken voor data, zodat het online lessen verzorgen ook smoother verloopt. Want u begrijpt, mijn leerkrachten betalen elke dag 40 SRD voor één les online. En als je verschillende klassen hebt, vooral op de middelbare school, dan heb je eind van de maand geen geld meer. Dus we moeten een stukje beleid gaan maken en we moeten gaan kijken, eerst het probleem scherp stellen. Hoeveel data is er nodig en hoeveel online lessen willen we verzorgen? En dan moet dat structureel worden opgelost. Het moet niet ad hoc gebeuren. Oké, we gaan deze week vrij data geven en dan volgende week heb je geen probleem. Nee, we moeten komen met duurzame oplossingen. Daar ben ik voorstander van. Oké, en u wil dat gaan doen in het parlement. Gesproken over het parlement. Ja. Er was een vergadering niet zo lang terug waarbij de regering het parlement zou moeten antwoorden over brandende vraagstukken in deze ook COVID onder andere, hoe het onderwijs de eerste paar weken door die situatie is gegaan. Die vergadering was vandaag vanwege een COVID-besmetting in het parlement zelf. Wanneer is die vergadering weer op de agenda? Ja, de vergadering staat voor morgen op de agenda. En het is na lange tijd, heb ik begrepen, want ik zit ook pas in het parlement, is er een themavergadering uitgeschreven. En een themavergadering is een vergadering die set gaat over, of althans deze themavergadering gaat set over onderwijs. Over onderwijs en COVID. Omdat we zeker met een parlementaire delegatie bezoeken hebben gebracht aan scholen. En we willen kijken, we weten dat iedereen staat en zeker ook het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur staat voor grote uitdagingen in deze COVID-situatie. Hoe loopt het op de scholen? Wat zijn de problemen? En samen met het parlement willen we de problemen gaan oplossen. Dus morgen, ik ben toevallig ook de voorzitter van de vaste commissie onderwijs en ik heb ook in mijn betoog aangegeven wat de problemen zijn die we ervaren. En de minister had al in de eerste vergadering al geluisterd, want ik had zeker een opmerking gemaakt ten aanzien van de hitte. U weet, de kinderen zitten nu met mondkapjes, maar het is echt niet te doen om 12 uur en 1 uur. Dus de minister heeft heel snel gehandeld en dat vind ik heel prettig. Wanneer er iets is en er wordt snel gehandeld, nou dan heb je een stukje satisfactie. Ze gaan nu eerder uit die school. Ja, ze gaan nu vroeg uit. Voor de basisschool is dat half 12 en voor VOJ en VOS is dat om 12 uur. En weet u, dat vind ik zo prettig. Wanneer er een probleem is, moet je snel een oplossing kunnen bedenken. Je moet niet weken erover gaan praten en intussen stikken die kinderen daar op school. En weet, het is wennen, hè. En vooral met die kleintjes, en ik had ook gezegd, met die kleintjes is het niet te doen. Want we hebben ook al meegemaakt dat kinderen astmatisch werden op school. En je weet, de juf zegt, nee, mondkapjes op, want dat is het protocol. Maar kijk, je moet soms ook naar eigen inzicht kunnen handelen. En ik heb dat aangekaart in DNA en de minister heeft geluisterd. Gelijk daarna werd er een circulaire gestuurd naar de scholen, dat de scholen eerder uitgaan, dus de lokalen hebben geen ventilatie en dat de kinderen beneden 12 jaar geen mondkap op hoeven. Nou, en dat werkt ook natuurlijk voordelig, want u weet ook op de basisschool, vooral de eerste klas, wanneer de kinderen leren lezen en schrijven, dan is de articulatie belangrijk. De klanken moet dat kind horen. En als je een mondkap hebt, u weet zelfs met ons om met een mondkap op, versta je elkaar niet echt duidelijk. Is het moeilijk te verstaan? Dus de minister heeft geluisterd en ik denk, een aantal vragen zal de minister morgen daar antwoord op geven tijdens de openbare vergadering. Maar ik ben blij dat voor mij de problemen die we aankaarten, daar oplossing in zit. Ja, welke andere antwoorden verwacht u morgen of oplossingen verwacht u morgen van de minister? Ja, ik wil één ding behandelen en dat is het mutatiebeleid. Omdat we jaar in jaar uit merken dat dat steeds gebruikt wordt als strafmiddel. Op het moment dat je als leerkracht assertief bent, word je gemuteerd. Of wat we de laatste 10 jaren ook hadden gemerkt, weliswaar niet onder deze minister, dat wanneer leerkrachten moeten gaan groeien en in een naast hogere rang, dat ze dan worden gemuteerd. Kijk, u werkt op een school, u doet heel hard uw best, u excelleert en iedereen heeft ambities. En u ambieert ook een keertje om schoolleider te worden of onderhoofd te worden. Maar wat merken we? Op het moment dat iemand die ambities heeft, wordt je weggehaald van die school. Maar waarom kiezen ze daarvoor?
God knows. Ik weet niet wat de achterliggende gedachte is. Maar ik zeg, we moeten een halt aan toeroepen. Dit kan niet verder gaan. En het brengt zoveel verdriet met zich mee en onvrede, dat leerkrachten eigenlijk hun motivatie verliezen om het werk nog met liefde en passie te doen. Dat hebben we gemerkt op het Lyceum 1 bijvoorbeeld. En natuurlijk zeg ik, het is een beleid van het ministerie of het is des ministers om directeuren, schoolhoofden te benoemen en te ontslaan. Maar het moet ook in alle redelijkheid en billijkheid gebeuren, toch? Wanneer je ook in een bedrijf werkt en je begint als arbeider, wil je ook een keertje manager worden. Toch anders blijf je op hetzelfde niveau. Je wilt toch groeien? Daarvoor zijn er kansen voor jou. Maar we merken dat het een trend begint te worden. Dat is, nou, dat is bijvoorbeeld op VLU 1 of VLU 2 gebeurd. Die dame moet in aanmerking komen om onderhoofd te worden. En gewoon van het een op het ander moment, omdat ze hebben gewoon iemand benoemd die zij denken en die misschien loyaal is aan het schoolhoofd, hebben ze moeten benoemen. En dan muteren ze het onderhoofd helemaal naar Kwarasang en nog erger helemaal naar Sanderij. Net een soort bedreiging. Van nee, u moet weg van die school, want we gaan u muteren. Zonder enige reden. Je moet een valide reden hebben om mensen te muteren. En in deze tijd, waar je denkt je wil elke cent besparen, want het leven wordt zo moeilijk voor jou. Dat in plaats dat je dan nadenkt dat je mensen zo dicht mogelijk dicht bij het huis plaats, dicht bij de scholen plaats, dan ga je mensen muteren van noord naar west, van zuid naar oost. Met welke bedoeling? Maar is er daar geen wettelijke regeling voor? Er is geen wettelijke regeling daarvoor en dat zeg ik. Het wordt misbruikt. Ja. Want mutatie is eigenlijk bedoeld dat wanneer je ergens op een school kader nodig hebt, dat je in staat moet zijn in dat beleid dat je voert, dat je zegt, hé, die school heeft geen wiskundekracht, dus hier zijn er drie, we halen eentje weg en we zetten daar. Ja. Maar laat het in overleg geschieden. Ja. We zijn niet tegen mutatie, ook ik niet. Ik zeg, mutatie is op zijn plaats, maar laat het in overleg zitten. Als je mij wil muteren, meld me een jaar van tevoren van mevrouw Mangrip. We hebben volgend jaar een kracht nodig, ik zeg maar op Lyceum 1. Bereid u voor dat we volgend jaar op Lyceum 1 gaan zitten. Nou, dan maak ik logistiek alles in orde. Misschien heb ik een zieke moeder, een zieke vader, of misschien heb je oppas. Je oppas is in de buurt van je huis. Dat alles moet je gaan regelen. Maar als je me een dag van tevoren weghaalt, weet je, je bent helemaal paranoia. We merken dat op basisscholen, dat is ook gebeurd bijvoorbeeld bij speciaal onderwijs. Kijk, speciaal onderwijs, je hebt echt, de leerkrachten kan je bijna uitzoeken wie echt op dat niveau en aan deze kinderen les moet geven. Want het vergt heel veel geduld van je. Nou, die leerkrachten gaan met passie aan het werk en dan heb je een diensthoofd daar. Die bepaalt, mevrouw Struiken bepaalt 2 dagen voordat de school moet beginnen. Word je gemuteerd. Van ene school naar andere hier op een speciaal onderwijs komt gewoon op de Mithielschool. Uit het niets. Mm-hmm. Ik bedoel, meld de leerkrachten van tevoren. Ik heb zelfs een leerkracht gekend. En ze heeft het ook gebeld. Ze had zelf verf al gekocht om haar eigen lokaal te verven. 1 dag van tevoren, ik denk 1 oktober, hoort ze dat ze helemaal op een school, ik weet niet waar, is geplaatst. Ik bedoel, zo ga je niet om met mensen. Maar wie van het ministerie is daarvoor? Het zijn meestal de diensthoofden. Dus ik zeg, het is niet de minister. Het zijn de diensthoofden die dat doen. En ik heb namen genoemd. Het is een mevrouw Struiken bij speciaal onderwijs. Bij basisonderwijs is het Scheringen-Inslag. Mevrouw Scheringen-Inslag. Mevrouw Hiewiet samen met mevrouw Lens. Weet u hoeveel leerkrachten hun leven zuur wordt gemaakt door deze 2 mensen? En ik kan me niet voorstellen dat diensthoofden en uitgerekend vrouwen, hoor. Ik vind het alleen maar jammer om dat te zeggen. Omdat ik vind van vrouwen zouden andere vrouwen beter moeten begrijpen. Uitgerekend vrouwen maken het leven zuur van andere vrouwen. En ik zeg, heb dat begrip. En die mevrouw wordt gewoon weggehaald. Mevrouw Hiewiet bepaalt. We hebben het ook laatst meegemaakt op Gijs Bertenschool. Het is een probleem dat zich sinds vorig jaar afspeelt. Maar de schoolleiders krijgen soms ook backing van hogerhand. En ze noemen het ook hogerhand. En ze hebben zo, niemand kan me van hier weghalen. En ze zijn steeds bezig leerkrachten te pesten. En kijk, je kan geduld hebben, maar je geduld raakt ook op. En ik ben blij dat in die zaak van Gijs Bertenschool, omdat de ouders ook nou in opstand kwamen, er de minister heeft ingegrepen. En de leiding is nou vervangen. En ik ben blij dat de leiding is vervangen. Ik haast me om te zeggen dat ik niks tegen directeuren en schoolleiders heb. Maar ik vind dat directeuren en schoolleiders hun personeelsleden
hun team moet gaan koesteren. Ik zeg het nogmaals, we can do great job if we love what we are doing. En het is belangrijk dat je je teamgeest daar moet gaan bevorderen. En team is niks anders dan together we can achieve more. Als je dat alleen beseft, zou je je personeelsleden moeten koesteren. Maar het lijkt zo vaak dat je bijvoorbeeld iemand daar zet en die denkt, ik ben de baas over iedereen. We zijn allemaal collega's onderling. Ja. Het is een primus inter pares. We zijn allemaal collega's. Je bent toevallig in een vooruitgeschoven positie, maar dat maakt je niet meer dan een ander. Ik ga je nog een voorbeeld halen. Voordat je doorgaat, we hebben begrepen dat het ook op SPI iets was. Ja, er is bijvoorbeeld nog op SPI. Een meneer werkt al 9 jaren daar als ICT-docent. En u weet, de ICT-docenten zijn schaars. Nou, er komt een directeur daar en dat is mevrouw Promes. En ze komt die man daar aantreffen, want die man is eerder dan haar daar op school. Nou, die man wordt gewoon gemuteerd, die docent wordt gewoon gemuteerd, omdat hij het financieel verslag heeft gevraagd. Moet dat een basis vormen om iemand te muteren? Moet dat een reden zijn om iemand te muteren? Nee, laten we valide reden zoeken om iemand te muteren. En het wordt echt als een strafmiddel gebruikt. En ik heb die correspondentie gezien, maar ik kan me ook niet voorstellen dat diensthoofden dan ook daaraan meewerken. Want jij zou als diensthoofd moeten zeggen, dit is onkan. Ja toch? En de minister heeft ook niet, kijk, je zet een diensthoofd ergens, de minister moet kunnen delegeren en je moet je werk goed kunnen doen. Want de minister heeft niet 10 handen om op alle bureaus en alle 600 scholen te gaan coördineren. Zij moet zich bezighouden met beleid. Maar als je ook nog gaan moet bezighouden, wie is gemuteerd en waarom is die gemuteerd en welke vriendjes en welke vriendinnetjes worden daar geaccommodeerd, dan is het hek van de dam. Dus ik vind, we hebben 10 jaren lang, meneer Roepelaar, hebben we dit meegemaakt. 10 jaren lang. En voor ons is de maat nou vol. We hebben allemaal gestemd, ook dat de vorige regering die zo'n ravage heeft achtergelaten en alleen maar bezig was met rancune. En we hebben gezegd, het volk heeft gesproken. Ook wij verwachten nou dat er een andere wind gaat waaien op het ministerie. En dat al deze dingen tot het verleden gaan behoren. Want het kan nooit zo zijn dat omdat iemand een financieel verslag vraagt, dat je de persoon muteert. En nu kom ik niet aan interne dingen, wat het financieel verslag is van de school en hoeveel geld ze hebben en hoeveel geld ze niet hebben. Want ook collega's van die school hebben gebeld om te zeggen, ze weten niet wat met het geld gebeurt. Ik zeg, daar wil ik niet mee bemoeien. Bij mij gaat het erom, de persoon is gemuteerd omdat de persoon in de openbare ledenvergadering heeft gevraagd in een personeelsvergadering naar het financieel verslag. Ja. En het is gebruikt dat elke school het financieel verslag moet produceren, eigenlijk ongevraagd. Dat is goed managen. En hoe lang hebben ze dat niet gedaan? Ik heb begrepen dat vanaf mevrouw Promes daar zit, is al bijna bijkans 4 jaren, dat er nooit een financieel verslag is geproduceerd. En dat kan je niet hebben. Dat kan je niet hebben. Dus ik zeg, als we mensen muteren, meld dat van tevoren. Overleg met de docenten, hou ze op de hoogte, zodat het recht gebeurt. En weet u wat er gebeurt? De mensen die zo gedemotiveerd raken, ze zijn zo overspannen, allemaal leveren ze attesten in. Moeten we die richting opgaan? Nee toch, allemaal leveren ze, volgens mij heeft de psychiater vol aan al deze leerkrachten. Want je bent zo gedemotiveerd, je moet nagaan, wanneer je ergens prettig werkt, ook al zou je moeten overwerken, je doet het met plezier. Maar als je ergens komt en je werkt niet prettig, dan begrijp je dat het veel stress met zich meebrengt. En vooral nu met de nieuwe uitdagingen waarin we zitten van COVID. Te meer moet je leerkrachten gaan koesteren. Te meer moeten ze zich dubbel gaan inzetten met al die extra dingen die ze moeten gaan doen. En dan komt er iemand daar op een blauwe maandag zeggen, je moet van her naar der. En mutatie zorgt ervoor dat scholen niet optimaal kunnen draaien. Weet u? Want wat heb je? Leerkrachten worden dan gemuteerd. Ze zijn overspannen, ze gaan naar de dokter, anderen huilen. Ze bellen me elke ochtend huilen. Ik kan niet elke ochtend huilende leerkrachten ontvangen. Heeft u hierover voorstellen gedaan aan de minister? Ja, dus ik heb donderdagmorgen hebben we die vergadering. En het enige wat ik zeg, we moeten nou beleid gaan ontwikkelen op het muteren. Ik heb een aantal voorstellen en ik zeg, hoe zouden we dit probleem tot het verleden moeten laten behoren. Maar wat kunnen we doen zodat beide partijen happy zijn? Het ministerie moet haar werk kunnen doen, maar ook de leerkrachten
zijn happy in waar ze worden geplaatst. Mm-hmm. En soms is het belangrijk dat als je de leerkrachten betrekt en je ze ervan overtuigt, mm-hmm. dat ze dan bereid zijn om te zeggen van ja, ik had het niet zo ingezien. Mm-hmm. Inderdaad, ik ben daar nodig, ik ben een natuurkundekracht. Nou, ik werk voor de studenten, ik werk voor de leerlingen. En als je het in goed overleg doet, weet je, kunnen we een heleboel dingen tot het verleden gaan laten behoren, maar ook een heleboel problemen oplossen. Mm-hmm. Ik zeg nogmaals. De gouden regel van de meeste problemen die we hebben binnen het onderwijs is communicatie. Communicatie en communicatie. En communicatie is de sleutel tot succes. Wil je dat iets goed en richtig gebeurt, communiceer met mensen. En dan kunnen mensen zich daarin terugvinden en dan ben je happy in wat je gaat doen. Oké, we moeten afronden, want onze tijd zit erop. Ja. Maar ik heb toch nog één laatste vraag. We hebben ook gehoord over de klachten die docenten hebben met betrekking tot het salaris. Mm. Er is op een gegeven moment, er zijn docenten die een hogere scholing hebben genoten en niet conform hun scholing of hun diploma betaald worden. Wat is er daar precies aan? Ja, dat is echt ook mijn baby. En we hebben al 10 jaren hiermee gestruggeld. Er zijn leerkrachten die al 5 en 10 jaren een hogere kwalificatie hebben. Of mensen bijvoorbeeld die MOA hebben en een MOB-diploma hebben gehad. En ze moeten ingepast worden. Maar elke keer horen we, het is bijna een leidensweg waar hun stukken moeten gaan. Dan zit het vast bij binnenlandse zaken. Dan zit het vast op onderwijs. Ik weet, dan moet die tekenen, dan moet die tekenen. Je ziet door het bos de bomen niet. Dus we willen ook aan de minister vragen, laat er beleid opkomen. Al die mensen die rechtmatig in een andere schaal moeten komen, zet ze in die schaal. Want tegenwoordig, hoe langer je wacht, hoe minder waarde je geld heeft. En die mensen wachten al jaren. En weet u, het werkt ook demotiverend voor leerkrachten. Je hebt gestudeerd, je hebt zo enthousiast gestudeerd. En wanneer je moet worden ingepast, dan hoor je er dus inleiding. 10 jaren moet je wachten voordat je dat geld gaat verdienen. Maar dus ik ga me daarvoor sterk maken, ook voor gratificatie. Want straks zijn die mensen in hun graf en ze kunnen niet eens genieten van hun gratificatie. Ja. Ik ga me daarvoor sterk maken. Mutatie is een van de dingen, maar ook dat de leerkrachten, als ze hebben gestudeerd en een hogere kwalificatie hebben, dat ze conform hun kwalificatie worden ingeschaald. Oké, maar heeft de staat dat geld om ze nu te betalen of moeten ze weer wachten tot die crisis voorbij is? Nee. Ik ga de minister vragen hoeveel geld is er en ik zeg, we moeten meer dan ooit meer gaan investeren in ons onderwijs, maar ook dat we meer geld krijgen op het budget, zodat de minister ook de kwaliteit van ons onderwijs kan gaan verbeteren. Want kijk, het land valt en staat met de kwaliteit van het onderwijs, want het onderwijs legt het fundament. Natuurlijk is volksgezondheid ook belangrijk, maar als we steeds weinig geld hebben en de minister alleen met dat geld loon en salarissen moet gaan betalen, dan ga je nooit de kwaliteit kunnen verbeteren. Laten we à la Singapore gaan kijken hoe ze hun land tot een topland hebben gemaakt door te investeren in ons onderwijs. Oké, mevrouw Mangre, we gaan het dan hierop moeten houden. Ja. Onze tijd zit erop, maar gesproken over het budget van onderwijs. Straks hebben we de begrotingsbehandelingen, dus dan kunt u daar ook verder over gaan pleiten in het parlement. Morgen kijken we ook uit naar uw punten op mutatiebeleid en dat van de salaris conform hun diploma's. En dan kijken we verder. We zijn benieuwd wat de minister daarop te antwoorden heeft. Ja, ik wil u bedanken voor uw komst naar de studio. Hiermee zijn we ook aan het eind gekomen van deze aflevering van Magazine 4. Morgen hebben we een gloednieuwe aflevering voor u klaar liggen. Ik wens u een hele goede middag.